Ziekenhuizen halen patiëntendossiers offline na hack bij softwareleverancier. Voor mensen die vandaag naar het ADRZ of Bravis moesten, betekende dat even terug in de tijd. En verder in deze uitzending. Scholen willen treinproef tegenhouden. En hoe je van een auto een barbecue maakt. Goedenavond. Ziekenhuizen zijn de dupe van een cyberaanval op een grote softwareleverancier. In allerijl moesten ze patiëntendossiers offline halen als voorzorgsmaatregel. Afspraken gaan wel gewoon door, maar patiënten kunnen voorlopig niet bij hun gegevens. En huisartsen kunnen patiënten niet meer digitaal doorverwijzen. Het was even schakelen voor de Zeeuwse ziekenhuizen. De leverancier van het patiëntenportaal werd namelijk getroffen door een cyberaanval. En daarom moest onder meer het ADRZ actie ondernemen. Wij hebben uit voorzorg eigenlijk al onze portalen dichtgezet. Zodat we er zeker van zijn dat er van buitenaf geen mensen bij onze gegevens kunnen die daar niet horen te zijn. Het is echt een voorzorgsmaatregel. En die voorzorgsmaatregel zorgt er eventjes voor dat je niet bij je gegevens kan. En dat je in Goes bij de receptie aan moet melden in plaats van bij de aanmeldzuilen hier achter mij. En die ouderwetse manier is voor iedereen toch weer even wennen. De aanmeldzuilen en ook het doorverwerken van de mensen die zichzelf aanmelden, dat gaat nou niet meer. Dus dan moet je het bij de receptie doen. Die moeten doorbellen naar de specialist waar je dan moet wezen. Nou, en dan morgen zitten wachten. Alleen, ja, er was er straks een echtpaar en die zat een half uur te wachten. En die hadden dat dus niet gedaan. Ja, en die zitten een half uur voor niks te wachten. Ja, voor de rest was alles uit. Dus dat is de zoveelste keer. Hè. Het is overal hetzelfde. In Vlissingen of hier. Of het is kapot, of er bij de 1 of 2 kapot. Of het is allemaal. Maar ja, schijnbaar heeft het te maken met een contract met de fabrikant. Dus ja. Ziekenhuis Zorgzaam ervaart ook problemen, maar dat is vooral intern. En daar merken patiënten en huisartsen niet van. Ziekenhuis Bravis, net over de grens in Brabant, haalde de patiëntengegevens ook offline. Het is nog niet duidelijk wanneer alle problemen opgelost zijn. Zeeuwse scholen stappen naar de rechter om de treinproef tegen te houden. Een opmerkelijke rechtszaak. Volgende week is de zitting. De scholen zeggen niet anders te kunnen. 4 maanden lang geen treinen in 2029. Dat raakt de provincie hard. Blijkt uit onderzoek dat de scholen hebben laten doen. De advocaat denkt daarmee een sterke zaak te hebben. 3000 mensen maken elke dag gebruik van het Zeeuwse spoortraject. 80% is scholier of student. Er is geen juiste afweging gemaakt, zegt de advocaat van de Zeeuwse scholen op basis van een onderzoeksrapport. Ja, op andere treintrajecten zijn meer reizigers de dupe, soms wel 10.000. Maar Zeeland is veel kwetsbaarder. In die andere delen van het land waar dus veel meer reizigers zijn, daar zijn ook weer veel meer mogelijkheden om die gevolgen op te vangen. En dat is hier in Zeeland niet. Hier zijn onderwijsinstellingen die blij zijn met elke student en elke scholier die hier komt studeren of die hier naar school gaat. Muziek spelen in de pauze, dat kan op het Hoornbeek College op een prachtige vleugel. Ook voor deze pianist en al die andere studenten en leerlingen die elke dag de trein pakken naar een Zeeuwse school, is de bus geen alternatief voor zoveel maanden. Het zou wel een groot probleem zijn om dan hier te kunnen komen, want ik reis dus altijd met de trein. Dus dan moet ik heel goed gaan nadenken hoe dat dan verder zou moeten. Ik kan op zich wel een bus pakken, maar die sluit niet helemaal aan met de schooltijd. Ja, ik kan eventueel nog met de fiets, maar dat is altijd wel als met weersomstandigheden niet lekker. Iemand zei tegen me, je zou geen knip voor je neus waard zijn als je hier niks mee doet als Stichting Scholierenvervoer. Dus vandaar dat we ook echt in actie moeten komen. Wat er gebeurt is uniek te noemen. Scholen die naar de rechter stappen vanwege een politiek besluit. Maar het kan niet anders, want wat er gebeurt is disproportioneel, zeggen ze. Moet je voorstellen dat er dagelijks honderden scholieren dan met een bus naar school moeten. Die moeten examen maken, die moeten toetsen maken, die willen op tijd in de les zijn. Ook daarvoor is het echt een belemmering als dat 4 maanden, mogelijk nog veel langer. En met alle kinderziektes die erbij komen, dat het nog veel langer gaat duren, vinden we dat echt een onwenselijke situatie. Alle verkeersmoeilijkheden die bussen moeten overbruggen, die zorgen ervoor dat de reistijd zoveel langer wordt dat het geen reëel alternatief zal zijn voor de scholieren en studenten waar het om gaat. Zolang er dus geen beter alternatief is, is er voor de stichting ook geen alternatief dan dit aan de rechter voor te leggen. Het gaat hier ook om kwetsbare studenten, kinderen
die geen andere opties hebben dan het openbaar vervoer. Daar heeft het echt een behoorlijke impact voor. En daarvan vinden wij echt belangrijk dat die naar school kunnen komen op een goede manier. 14 april dient de rechtszaak in Den Haag, want daar zit het kabinet. En dan duurt het zeker nog enkele maanden voordat de rechter uitspraak doet. Wielerfans konden vandaag hun hart ophalen in Terneuzen. Zij jaagden op foto's met en handtekeningen van deelnemers aan de Scheldeprijs. Een grote wedstrijd in het klassieke voorjaar. Het was voorlopig de laatste keer dat de wielerwedstrijd startte in Terneuzen. 3, 2, 1... Honderden toeschouwers op het Stadhuisplein zwaaiden de deelnemers aan de 114e editie van de Scheldeprijs uit. De profs hebben even daarvoor een warm welkom gekregen in Terneuzen. Tuurlijk, is vlakbij je, dus prachtig om mee te maken, joh. Ik dacht wel dat het een mooie koers was vandaag. En ja, het is mooi weer ook, dus... En gaat u dan ook op zoek naar handtekeningen, naar foto's maken? Nee. Het is gewoon om alles te zien. En vooral om de fietsen te zien, hè, want dat is natuurlijk het neusje van de zalm met die mannen. Hè. En die mannen hadden er ook zin in, maar kregen wel een andere koers dan anders. Want geen wind. 70 kilometer in Zeeland is normaal elk jaar heel veel hectiek, heel veel stress. Ik verwacht dat dit jaar iets minder zal zijn, maar we hebben misschien wel meer tijd om gewoon te genieten van een mooi Zeeland. En dan afsprinten in Schoten. Wie zie jij als je grootste concurrenten? Ja, ik denk dat Dylan Groenewegen een goede doen is. Tim Merlier zal ook van de partij zijn opnieuw vandaag, denk ik. Hey, die Scheldeprijs die staat nog niet op jouw palmares. Nee, die staan nog steeds open. Als zal dat het voorjaar niet meer breken of maken, want dat is echt wel geslaagd. Ik hoop dat we een mooie sprint krijgen en uiteindelijk hoop je dan dat je kan winnen. Het was even voor het laatst dat de Scheldeprijs in Terneuzen startte. Want volgend jaar rond deze tijd wordt de Westerschelde-tunnel gerepareerd. En dan kan het peloton er dus niet door. Zeer waarschijnlijk neemt Middelburg dan eenmalig het stokje over. Dan nemen we straks een jaartje afscheid en dan gaan we ons kindje toch weer claimen, hoor. Ja? Hij moet terugkomen? Ja, hij moet terugkomen. We zijn zo aan elkaar verknocht geraakt, dat kan niet anders. Ja, wat is dat huwelijk tussen de Scheldeprijs en Terneuzen? Ja, dat is een goed huwelijk. En inmiddels de 8e keer. En wat mij betreft gaan we dat gewoon vaker doen. Ja, de finish is nog niet geweest. Wie de winnaar is, lees je dus bij ons online, in de app of op de site. De SP in Zeeland kreeg een zware klap te verduren na de verkiezingen. Van de 6 zetels in Zeeland verloor de partij er 3... en de Socialistische Partij verdween zelfs uit 3 gemeenten. De raadsleden die niet werden verkozen zijn teleurgesteld, maar geven zich niet gewonnen. Corrie van der Horst had graag deze zetel overgenomen van haar voorganger Theo Korevaar. Maar zag die ene zetel op Tholen op 18 maart verloren gaan. De SP dan, die had 1 zetel, maar die raakte hem kwijt op Tholen. Dat was gewoon natuurlijk heel erg. Dat je op zo'n manier of op die avond je zetel verloor, dat hadden we niet verwacht. We hadden toch wel verwacht dat we onze zetel konden behouden. Aan de andere kant van Zeeland kreeg de SP ook verlies te verwerken. In Sluis keerde Rudy Eversdijk na 12 jaar trouwe dienst niet meer terug in de raad. De SP had 1 zetel en die raakte kwijt. Een enorme teleurstelling. Ik heb er best wel een weekje over gedaan om dat een beetje te verwerken. Ja, voor mij persoonlijk vind ik dat heel zuur, maar ook voor onze afdeling. We hebben er echt goed werk van gemaakt. De teloorgang van de SP in Zeeland is al meerdere verkiezingen gaande. Van 17 zetels Zeelandbreed in 2014 naar 3 zetels nu. De socialistische boodschap lijkt niet meer aan te slaan. En de vraag is waar dat aan ligt. Dat weet ik eigenlijk niet. Wij zijn wel zichtbaar op straat en overal op markten zijn we altijd zichtbaar. Wij komen volgens mij met een goed verhaal, blijkbaar niet goed genoeg. Nou, dat is voor ons natuurlijk ook wel een punt om goed na te denken. Hoe gaan we nu verder op Tholen? Vooral de jeugd lijkt slecht bereikt te worden door de SP. Dat geldt ook in Sluis. We hebben natuurlijk heel veel jeugd van 18 plus die gaan studeren. Die zijn ingeschreven in Tilburg, Eindhoven, Amsterdam, Rotterdam, noem maar op. Die komen er terug, maar blijft een hele weg. En dat is ook een beetje dat wij een soort vergrijzing krijgen. Ze zijn natuurlijk inderdaad niet altijd makkelijk te benaderen. Nou, we hebben er op het moment 1. Ik bedoel, hij is 26 jaar, dat is een hele jonge leeftijd. En dat is ook de enigste. Op Tholen zal de SP zich blijven inzetten. Ook al kan dat de komende 4 jaar niet via de gemeentepolitiek.
Ja, we zijn toch een partij die al gauw hulp biedt aan mensen die het echt nodig hebben. En dat is iets wat we toch blijven gaan doen hier op Tolen. Rudy Everstijk blijft de raad ook volgen, maar heeft nu wat meer tijd voor andere dingen. Er zijn nog een aantal klusjes in het huis die moeten nog gebeuren. Daar ben ik nou begonnen. Met nog maar 3 zetels in de provincie is de SP in Zeeland op sterven na dood. Nee, dat weet ik wel zeker, nee. Nee, ik denk dat die SP best wel leeft, nog. Is deze korte samenvatting, aangeslagen maar strijdbaar, een goede weergave van jullie situatie? Ja, we blijven strijdbaar. Wij zijn SP'ers. Altijd. Het was opnieuw een zonnige dag. Af en toe wat sluierbewolking, weinig wind. Temperaturen liepen op naar 19 tot 22 graden. Morgen eerst zon, later meer bewolking met dan ook kans op enkele buien. Waar eerst rubber brandde, liggen nu ribbetjes te garen. Het is de ultieme vorm van omdenken. Rick en Vincent uit Terneuzen bouwden een auto om tot barbecue nadat hij helemaal uitbrandde. Augustus 2024 stond ik hier 200 meter verderop te wachten voor een verkeerslicht voor de tandartsafspraak. En op een gegeven moment viel de motor van de auto uit. Ik denk, dat is gek. Nou, ik probeerde opnieuw te herstarten. En op een gegeven moment steekvlam aan de rechterkant ervoor uit. En toen was die eigenlijk niet meer te houden. En toen de auto in de fik helaas. Die volledig totaal los afgespreven. En de hele voorkant was in de fik gevlogen. De hele motorruimte was gewoon zwart geblakerd. Die vervelende gebeurtenissen hebben de mannen omgezet in iets positiefs. Dus dan moet je er wat mee. En de schroothoop is ook zo wat. En met een beetje grappen en grol is hier eigenlijk een beetje het idee ontstaan van laten we gewoon een karretje van maken en de barbecue erin knutselen. De mechaniek daarvoor maken, dat was eigenlijk het meeste denkwerk. En zoals je ziet is het gelukt. Nou, dat is dan de barbecue geworden. De barbecue, jawel. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond en tot morgen.